Achter mij zien we de zon al doorbreken. En hoe het dit weekend loopt, dat ga ik je zo meteen vertellen. Op de satellietfoto achter mij zien we eerst nog veel bewolking boven Nederland. Met name de oostelijke helft, maar boven de Noordzee en in het westen van het land brak vanmiddag de zon al door. Ja, verder richting Centraal-Europa, boven Duitsland nog altijd van die buien, boven Centraal-Frankrijk lokaal pittige buien. En dat hoort allemaal bij datzelfde weersysteem als waar de extreme neerslag uit is gevallen in Duitsland, België en ook in Zuid-Limburg. Vanavond is het uiteindelijk zo goed als overal droog in Nederland. Misschien dat in het uiterste zuidoosten van het land een dikke bewolking nog een spat regen valt. Maar de algemene toon zal zijn dat het vanuit het noorden op steeds meer plaatsen breed opklaart. Temperatuur ligt vanavond rond een graad of 16 en daalt vannacht uiteindelijk naar een graad of 14 op de meeste plaatsen. Morgen veel ruimte voor de zon, met name landinwaarts zomerse temperaturen. Her en der komen nog wat wolkenvelden voor, maar het zal toch het zonnige weerbeeld zijn dat de boventoon voert. Niet al te veel wind, dus voor heel veel mensen wordt het ook gewoon een ronduit aangename zomerdag. Hetzelfde geldt voor zondag, later op de dag dan wel meer bewolking, het blijft droog. En ook dan op uitgebreide schaal zomerse temperaturen van 25 of 26 graden. Door die noordenwind is het pal aan zee en op de Waddeneilanden een fractie koeler. Maar ook daar zijn de temperaturen ronduit aangenaam te noemen. Na het weekend vrijwel overal in het land, net even wat lagere temperaturen. Iets meer bewolking, het blijft wel gewoon overal droog. In de tweede helft van de week komt warmere lucht wel weer dichterbij. Dan loopt de temperatuur met name landinwaarts weer op tot richting zomerse waarde. Maar richting volgend weekend neemt de kans op een enkele regen- of onweersbui wel weer toe. Ik wens je verder nog een fijne dag.